De brandwacht wie er vannacht vlug bij, maar kon net voorkomen dat 3 Opel Safira's van Stadstoezicht van de gemeente Ljouwert uitbanen. De medewerkers van de dienst ben hier geweldig van schrokken. Burgemeester Sibrand Buma neemt de zaak heeg op. Dit is een laffe actie. Het zijn de auto's waarmee deze mensen onze gemeente veiliger maken. Dat doen ze voor de inwoners hier. En het is onbestaanbaar dat mensen hier de boel in de fik steken, waardoor dat goede werk niet gedaan kan worden. In oktober verliezen hier gingen 2 auto's van Stadstoezicht toch bron verlen. Doe ondersteunen met hulp van barbecue aanmaakblokjes. Ook gewone Ljouwerters schrikken van het in de bron steken van auto's van de gemeente. Schandalig. Ik vind het gewoon asociaal. Dat ons wereldje er zo uit gaat zien, dan is dat niet best voor de toekomst. En het is ik al de 2e keer. Ja, dat is helemaal te gek voor woorden. Snap je toch niet dat dat nog moet, hè? De politie is al uitgezet met het onderzoek en maakt het hierbij gebruik van sporen en camerabeelden. Het werk van Stadstoezicht gaat gewoon terug met alternatieve voertuigen. Zeker, meteen zijn er auto's ter beschikking gesteld die gebruikt kunnen worden. Ook de politie heeft gezegd van ons mag je auto's, natuurlijk niet de politieauto's, maar andere eventueel gebruiken. Dus gelukkig kan er meteen weer worden gereden. Maar de bekende handhavingsauto's, deze 3, zijn niet meer op de weg. En dat is gewoon onhandig, want handhaving is altijd zichtbaar aanwezig. Stadstoezicht krijgt zo gauw als mogelijk nieuwe auto's, maar die komen nachts wol op een oorplak te staan.